Hi Weegschaal, leuk je kijken in de korte weekhoroscoop van de Mandala. En deze week is het voor week nummer 17. En dat is van maandag 24 april tot en met zondag 30 april. De kaart is goed om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het, Weegschaal, alsof deze week een week is waarin er dingen mogen gaan veranderen. Alsof je even een tijdje stilgestaan hebt, misschien wel over dingen nagedacht, misschien gewoon even in de lappenmand gezeten. Het maakt eigenlijk niet uit. Deze week heb je ineens weer heel erg het idee of het gevoel dat je wil aansluiten bij mensen om je heen die bij je passen. Dat kan zowel in een relatie zijn als tussen iedere relatie die er eigenlijk maar kan bestaan. Maar je wil je graag aansluiten bij anderen. Je wil ook graag naar buiten treden en je hebt zin om de dingen echt even te veranderen. En echt een positieve. Ik heb echt het bewijs van het gevoel dat er een grote voorjaar schoonmaken mag zijn. Dat zal in dit geval misschien net wat te laat zijn. Maar ik heb het idee dat het dus echt zo'n gevoel is. Van de deuren open, even lekker alle matten kloppen. En lekker doen waar je zin in hebt. En dat kan natuurlijk op heel veel verschillende manieren zijn. Maar je laat absoluut heel veel frisse lucht naar binnen. Frisse ideeën. En ik heb het idee dat je echt aansluit bij anderen en daar echt het stuk vandaan haalt dat je dus die energie weer hebt om verder te gaan. Maar wat vooral heel belangrijk is, dat je het dus niet alleen wil doen, maar dat je het zeker met anderen wil gaan oppakken. Dit was weer de korte weekhoroscoop. Ik wil natuurlijk heel graag wat je van hebt gevonden en ik wens je sowieso een super fijne week.